Welkom bij De Nieuwe Wereld. Mijn naam is Marlies Dekkers en mijn gast vandaag is Hester Baes en Wink Sabé. Welkom. Dank je. Ja. Nou, dit werk hebben jullie samen gedaan. Ja, het is meer dan 400 bladzijden geworden. Dat hadden wij van tevoren ook niet ingeschat, maar... Worst bank scenario. Nou, en dan hebben we nog heel veel weggelaten. Ik heb altijd gezegd 100.000 woorden. Het zijn 104.000 geworden. Dus. Jullie zijn nu helemaal kapot of niet? Ja, wel. Ik ben wel aan vakantie toe, ja. Paar jaar. Worst bank scenario. Ik vind het in de categorie zitten van een inside job. Mm-hmm. Beetje zo, dat vind ik wel, toch? Ja. Volgens mij wordt dit een documentaire. Too big, too fail. De panic, de untold story. Ja. Ik vind het wel een beetje in die hoek zitten voor de mensen die kijken. Als je daarin geïnteresseerd bent, ja. Dan moet je hier ook naar luisteren. Ja. Het is iets wat ik uiteindelijk heb besloten van, het moet maar verteld worden. Hè, je neemt natuurlijk wel risico door het op te schrijven, maar het is als je mij dit 10 jaar geleden had verteld, dan had ik je niet geloofd. Ik ook niet. En het ergste is, ik heb het zelf meegemaakt. Dus ik heb er zelf middenin gezeten. En nog, als ik het lees, kan ik het eigenlijk niet geloven. Ja. Maar goed, even wie jij bent. Advocaat, financieel recht. Ja. En econoom. Ja. Wink, jij had de taak op je. Ja. Als schrijver, jij bent inschrijver, interviewer, journalist, om je diep in deze materie. Ja, ja, dat klopt. Het is toch best een zeer complexe materie. Complex, saai misschien? Nou ja, saai. Je moet wel eventjes doorbijten om het echt te begrijpen. En dat gaat dan echt tussen ons heen, het heen en weer. En dan ga ik weer vragen en dan gaat ze het weer uitleggen en weer vragen. En dan ga ik het proberen op te schrijven en dan corrigeert ze dat weer. Dus ik denk dat deel 1, dat gaat over rentederivaten. Daar zijn we denk ik wel een paar maanden mee bezig geweest. Alleen ja. Al. En ik ben heel geduldig. Ja. Want in totaal hebben jullie hier hoe lang over gedaan? 2 jaar. 2 jaar, ja. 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 Oké, okay. Nou maar ja. Ik wist dus ook echt niks van het onderwerp. Het is altijd wel iets wat ik doe als ik zo'n onderwerp induik. Dan blijf je altijd wel de vragen stellen van de lezer die het ook niet weet hoe het precies zit. Dus dat is wel altijd mijn uitgangspunt geweest om het vanuit die invalshoek te schrijven. Ja. Daar heb ik wel spijt van, maar... Ik zeg ook, als ik het van tevoren had geweten, had ik het niet gedaan. Maar oké, je hebt 10 jaar onderzoek gedaan naar de bankbalansen en de juridische aspecten van het maskeren van fraude. Ja. Nou, dan zet je het wel gelijk neer, hè? We hebben het over de bank. Ja, ja, het is eigenlijk een beetje bij toeval ontstaan. Je komt, ik zeg ook altijd, het is een soort van rijdende trein. Je ligt het ene tegeltje op en dan komt er heel veel onder vandaan en de volgende tegel nog meer. En ja, in het begin denk je ook nog van, nou, dat zie ik niet goed. Of nou ja, wat ik met name dus heel opvallend vond in het begin, was dat de enorme agressie. Terwijl ik gewoon dacht dat het 1 dossiertje was waarbij gewoon iemand, nou ja, had zitten slapen. Ja, want je kreeg een klant en die had wat vragen aan je. Ja, er kwam een klant naar mij toe, was in 2012. Nou, eigenlijk was het een oud collega via de beurs, via, die had gezegd, nou, dan moet je bij Hester Baes zijn. En eigenlijk sta ik niet aan de, doe ik geen ondernemers, ik adviseer financiële ondernemingen en daar zaten ook banken tussen, maar altijd in de professionele markt. En toen kreeg ik dit dossier en omdat het gewoon een interessant dossier was en ik die producten ken vanuit de professionele markt, ik ben pas in 2007 advocaat geworden, dus ik werkte daarvoor voor de beurs en voor de toezichthouder, dus ja, ik heb wel... durf ik te stellen, wat diepere kennis van deze producten. En dus ik moest er even over nadenken of ik tegen banken wilde optreden. Maar ik dacht, nou, dit is eigenlijk een heel interessant dossier. En juist ook omdat het echt mijn specialisme was, ben ik ermee aan de slag gegaan. En ja, eigenlijk door de enorme agressie van de advocaat van de bank, de manier waarop dat ging en ook... Hoe ze erin gingen, dacht ik, werd ik eigenlijk een beetje dat ik dacht, wat gebeurt hier? Maar wat was de vraag van de klant?
Hoe bedoel je dat? Nou ja, ik bedoel, dus ik bedoel, je moest tegen de bank. Ja, nou, de klant kwam met een hele simpel. De klant kwam met welke vraag? Nou, dit was een heel simpel, dossier eigenlijk, in de zin van deze klant financierde altijd kortlopend, want die wilde lekker onafhankelijk zijn. Hij is een vermogende ondernemer, dus die zelf privé zijn overtollig of zijn investeringen weer herinvesteert in vastgoed. En hij zei, ja, ik wil altijd kortlopend financieren, variabel, want dan ben ik flexibel. En op het laatste moment had de bank gezegd, nee, maar je moet 50% van je renterisico afdekken. Dus je moet rente vast financieren. Daar had hij in eerste instantie geen zin in, maar dat ging eigenlijk allemaal heel snel. En dat kwam dus op tafel een zogeheten renteswap. En deze klant dacht dus dat zijn rente vastgezet werd, maar dat hij wel flexibel bleef. En nou ja, hij kwam naar mij toe en zegt, ja, ik ben bij die bank en mijn rente zou vast zijn, die staat niet vast. Die is 2,5, nu komen ze met 2,75% renteverhoging. Ik ben niet flexibel, want ik kan helemaal niet naar een andere bank. Ja, dan moet het toch heel even de tijd schetsen, ja. Want je zegt dit is in 2012. 2008 is dan al achter ons. Ja. De rente is niet gestegen in die tijd. De rente ging juist naar beneden voor de banken zelf. Ja. En voor ons als ondernemers ging die rente omhoog. Ja. Ik bedoel, jij zit overduidelijk, hè, wat je zelf al schetst, in ingewikkelde producten, financiële producten. Ik wist niet eens dat daar zo'n verschil in was, zeg maar. En dus dat jij daar makkelijk doorheen kan kijken. Ik als MKB'er heb dus zeg maar die dingen ook in mijn buik gesplitst gekregen. Het was zo gigantisch complex. Dus wat jouw klant had, ik dacht dus dat ik dit afsloot, maar ik heb dus blijkbaar iets heel anders afgesloten. Ja. Ja. En dat is wat er, zeg maar, grootschalig gebeurde. Ja, kijk, een ondernemer die wilde gewoon een financiering hebben voor hetgene wat hij wilde doen. Ja, en duidelijkheid van de rente is dit, bad. Dit, dat, liefst vast of variabel, prima. Maar ja, maar je weet in ieder geval, dit zijn dan mijn vaste lasten, dit moet ik aflossen, klaar is Kees. En het moet zo hard genoeg werken dat ik die bank niet achter me aankrijg. Ja. En dan gewoon lekker ondernemen. Ja. Ja, dat is het toch? Je wil geen zorg aan je hoofd. Ja. Je wil gewoon lekker je ding doen. Ja. En dan niet zo'n bank achter je aankrijgen met een negatieve marktwaarde van je renteswap. Ja, nu maak jij het gelijk dus al complex. Ja, dat valt wel mee. De klant kwam voor een financiering en daar hadden banken altijd een prima producten voor, namelijk een rentevaste lening of een variabele lening. En dat snappen ondernemers en dat is overzichtelijk. Hè? Ja. Je hebt je rente vast of je hebt je rente niet vast. En vanaf het begin van deze eeuw hadden banken, door de concurrentie met name, werd de rentemarge steeds kleiner, zodat ze konden verdienen op die financieringen. Veel ondernemers financierden ook variabel en die rente daalde ook. Dus banken dachten van, het is eigenlijk wel fijn als we wat meer kunnen verdienen. En hebben we dus een extra product bedacht waar dus extra provisie op gegenereerd werd. En dat was een renteswap. En een renteswap was een product wat je dus bij je variabele lening kreeg. Dat zou dan ervoor zorgen dat de rente op die variabele lening vast zou zijn. Alleen het product, dus die klant die ging eigenlijk nog steeds, die kreeg dus nog steeds gewoon zijn variabele rentecontract. Dus daar staat in dat je bijvoorbeeld heel flexibel kan aflossen. Dat je boetevrij in veel gevallen of 1% uit je financiering kan. Maar dat geldt dus niet als er een renteswap aan vast zit. Want dan kan je dus niet boetevrij aflossen, omdat die renteswap zelf ook een boeteclausule heeft. Dus een soort paaseitje verstopt in een ander contract. Precies, en dat zijn dus niet zomaar een contract. Dat kwam erop neer dat het tientallen pagina's met extra algemene voorwaarden. Dus ja, ik heb zelf er al jaren onderzoek in gedaan om het met de stofkam uit te pluizen en daar dus ook uiteindelijk stiekem een wijziging in gevonden. Dus het deugde ook nog eens een keer niet, die contracten. Maar dit is voor deze contracten zijn voor MKB'ers gewoon ongeschikt. Ja. En het is dan eigenlijk, als je meer dan 1 miljoen leende. En wat jij doet, Wink, is want het kan zijn dat je het toch een beetje al te ingewikkeld vindt, zeg maar. Mm. En jij schrijft er echt verhalen tussenin van ondernemers, echt voorbeelden. Ja. Van wat dat dan in de praktijk met mensen doet. Ja. Ja, die benadering vond ik wel interessant, omdat je
toch wel merkte. Heel herkenbaar. Nou ja, dat vind ik ook heel leuk om van heel veel mensen te horen. Dat het heel herkenbaar is. Ik krijg ook echt reacties van mensen die het boek eventjes echt weg moeten leggen. Omdat het gewoon eventjes gewoon te veel wordt. Als het ik heb het 10 keer weggelegd. Dat was ook wel prettig. Want het was natuurlijk ook het eerste deel dat we schreven. En dat was natuurlijk al vrij taaie kost, die rentederivaat, om dat echt goed te begrijpen. Maar wat ik merkte is dat er ook gewoon inderdaad gewoon aan die verhalen die ik dan van alle kanten las en hoorde, dat er gewoon ook inderdaad gewoon heel veel emotie in zat. En dat vond ik wel interessant en denk ik ook heel goed om zulke taaie kost te combineren met een verhaallijn waarin ook die emotie tot uiting komt. Wat je ook echt ziet wat het met mensen gedaan heeft. Want ja, dat is het menselijke aspect en dat is eigenlijk natuurlijk waar het uiteindelijk altijd over gaat. Want het is allemaal leuk om hele ingewikkelde producten te bedenken, maar de menselijke maat is, dat willen we daar dus ook laten zien, de menselijke maat is ermee verdwenen. Ja. En dat begint eigenlijk al mee dat die producten zijn gewoon veel te ingewikkeld. Een rentederivaat is niet geschikt voor een MKB'er. Nee, jij noemt dat wholesale. Jij maakt een variatie tussen wholesale. Wholesale, retail, dat zijn de begrippen binnen de bank. Maar het is eigenlijk gewoon professionele handel en niet professionele handel. Ja, dus ik als MKB hoor onder niet professionele handel. Ja, retail. Ja. Ja, retail. Retail. Maar het is ook een overbodig product. Omdat als je al dat product zou verhandelen, dan is het in de professionele markt zo dat je dat afsluit omdat je die lening ergens anders kan financieren. Hè? Dus dat je dus eigenlijk dat product op zichzelf staand behandelt. Wat dus betekent dat product heeft een koers, een marktwaarde. Dat je dus ook dat product als een soort financieel instrument moet waarderen en moet... dat gedraagt zich ook zo. Dus dat betekent bijvoorbeeld ook dat je er onderpand voor moet verstrekken. En dat het dus in dit geval een negatieve koers kreeg. En dat hebben ze eigenlijk naast elkaar verkocht als waren het een rentevaste lening. Maar een rentevaste lening kent die koers niet. Nee. En dat is het grote verschil tussen de constructie die ze hebben opgetuigd. En een onderpand, je huis? Of... Nou, de marktwaarde werd... De wet stelt in Nederland de verplichting dat belegger ben je dan eigenlijk als je zo'n product sluit. Hè, dus dat je als niet-professionele belegger liquide onderpand moet verstrekken. Dus dat je ofwel een effectentegoed... Hè, dus eigenlijk kom je in de soort van... Ja, dit is dan niet beurshandel, maar in de handel van financiële instrumenten. En dan wil de bank zekerheden hebben. En die zekerheden moeten heel snel te verkopen zijn. Dus dat betekent dat je ofwel geld moet storten op een geblokkeerde bankrekening. Dat de bank altijd kan zeggen, pik in. Hè? Of je hebt bijvoorbeeld een effectenportefeuille, aandelen, die verpand is aan de bank, die dus ook geblokkeerd is en die dus als onderpand dient. Nou, als je dit van tevoren had verteld, en als je toen weer teruggaan in de tijd en ik zeg, nou, wil je... Ik maar ik wist niet product. Dat ik in de effecten zou zijn, maar ik wilde gewoon een lening. Ja. En als je dan had gehoord dat je al onderpand moet verstrekken, daar had de klant helemaal geen belang bij. Dus, maar dat kreeg je dus ook van de bank, toch? De bank heeft dus uiteindelijk, precies, de bank heeft dus gedacht, nou, dat is een vervelende wettelijke regel, want als we naar dat die klanten toe gaan, toch? Precies, want dat snapt die ondernemer namelijk wel. Ja. We zijn wel streetwise. Ja. Dus, als je de ondernemer zegt, want dat hadden ze namelijk ook heel stiekem in die contracten van dat kosteloze extra, dat het gratis is. Dus daar begreep die ondernemer ook niks van, maar de ondernemer begreep wel dat het wordt gratis. Dus die dacht, nou ja, oké, echte Nederlanders zoals we zijn. Het kosteloze extraatje. Dus, de bank heeft dat zelf opgeboekt, dat onderpand. Dat, bij ING heette dat ook echt margin. Dat is de beursterm voor onderpand. Rabobank noemde dat dekking, met een hoofdletter gedefinieerd. Nou, dekking is onderpand. Dus zo had iedere bank zijn eigen naam daarvoor. Dat onderpand dat werd gekoppeld aan je zekerheden en aan je kredietrisico. Alleen die koers van dat product wordt bepaald door de waarde van de rente. Dus als de rente stijgt of daalt, dan heeft het effect. Nou, en wat is er gebeurd in 2008? De ECB heeft de rente extreem verlaagd. Daardoor is de marktrente ook enorm gedaald. En daardoor heeft dit product een enorme negatieve waarde gekregen, een negatieve koers. Aan mij is dat toen door de bank verkocht. Dat konden wij ook niet weten. Nee. Maar een lening, zielig voor hun. Een lening heeft niet een koers die dus doorlopend gemonitord hoeft te worden. Ja. Hè, dus bij een lening heb je eigenlijk alleen maar, word je daarmee geconfronteerd mocht je tussentijds
je lening beëindigen, moet je ook een boeterente betalen. Nou, dan krijg je al de discussie van, je dacht, heel veel klanten dachten dat ze juist die boeterente niet hadden, omdat die variabele lening juist eigenlijk hun uitgangspunt was. Dus daar heb je al een discussie, hè, van daar zie je ook, dit is Europees of wereldwijd verkocht. En in Engeland zie je bijvoorbeeld, daar is ook een herstelkader, hè, een compensatieregeling gekomen. Dat ze daar veel meer hebben gekeken naar ook die exitkosten, dus die boeteclausule. Daar is in Nederland gewoon in rekening gebracht. Als jij tussentijds bent weggegaan bij de bank of andere niet meer kon betalen, dan werd je gewoon geconfronteerd met dat bedrag. En het heeft ook invloed op jouw zekerheden. Dus als jouw pand, wat je financierde, al minder waard werd door de crisis, maar je moet dus ook nog eens een keer meer onderpand verstrekken voor dit product, dan heb je dus te weinig waarde in je onroerend goed zitten. En dan zegt de bank dus van, nou ja, je moet extra zekerheden verschaffen. Ja, maar het werd zo'n optelsom. Jij schreef ook ergens in een verhaal van, weet je, maken jullie zo'n berekening van, zeg je hebt 1 miljoen geleend. Nou, dan ging je uit van een bepaald soort rente, maar dan komt de provisie bovenop. Dan komt er een boeterente bovenop. Ja. Dan komt er, nou, uiteindelijk zit je gewoon op 7-8% rente. Plus erbij je onderpand moest verhoogd worden. Daarbij, dus 80% van de ondernemers had normaal gesproken een variabele lening. Dus als ze die gewoon hadden gehad, hadden ze geprofiteerd van die lagere rente. In plaats van dat ze niet al die opslagen kregen. Ja, het precies de verkeerde kant op. Ja, exact. Het ontluisterde vind ik dan ook dat je zei, ja, de bank had een probleem. Ja. Kan je dat eens uitleggen? Ja, en dan wordt het verhaal technischer. Daar ben ik natuurlijk op een gegeven moment mee gaan verdiepen. Want ik dacht van, nou ja, als dit... kijk, wat ze gedaan hebben eind 2012, ING. Hè, een groot deel is op ING gebaseerd. Ik heb ook wel andere balans. Omdat je daar ook een rechtszaak op een gegeven moment bent. Daar heb ik een rechtszaak tot aan de Hoge Raad gevoerd. En die zaak, daar ben ik me dus ook echt dieper in. Ik heb uiteindelijk ook de voorwaarden van de Rabobank hierin behandeld. Ik ga dieper in de verschillende banken. Maar ING heb ik echt de balansen uitgeplozen. Wat je eigenlijk ziet, is dat banken vanaf de jaren 80 hebben gedacht van, er ging steeds meer geld, spaargeld, naar verzekeraars, levensverzekeraars en pensioenfondsen. En dat was een doorn in het oog van de banken, want het idee was, daar staat geld en dat is een beetje doopt kapitaal, dat wordt wel belegd, maar wij krijgen steeds minder geld. Ja. En wij krijgen alleen maar dat korte geld, want het internet kwam op en we kregen allemaal bankrekeningen. Internetrekeningen, maar dat geld dat kan makkelijk weggehaald worden. Dus banken die hebben toen bedacht eind jaren 80 van, goh, we moeten eigenlijk dat geld kunnen gebruiken. En tot die tijd was dat wettelijk verboden. Dat was de Glass-Steagall Act in Amerika. Nou, nog een keer goed uitspreken, ons best belangrijk, hè? Glass-Steagall? Ja, ja. Ik had er nog nooit van gehoord, ja. Maar dat is een grote shift geweest. Ja. Misschien die Glass-Steagall Act, dat is inderdaad dat was een gevolg van de Grote Depressie. En toen hebben ze daar naar gekeken van wat is nou precies gebeurd met die Grote Depressie. Dat was eigenlijk dus dat ze zagen, ja, die banken, die verzekeraars en allemaal andere partijen, die waren al aan het samenwerken. En, het cluster. Ja, gezamenlijke producten ontwikkelen. En maar goed, dat heeft elkaar dus helemaal opgestookt in die aandelenmarkt en dat is toen helemaal misgegaan. In de jaren 30. In de jaren 30. En toen hebben ze bedacht van dat willen we nooit meer. En toen hebben ze dus die Glass-Steagall Act opgetuigd. Wat betekent het? Gewoon een strikte scheiding van banken en verzekeraars in essentie. Dus die mogen gewoon nooit meer samen in een café worden gezien, bij wijze van spreken. Dus dat zijn gewoon twee aparte werelden. En om rust te houden op de financiële markten en om mensen te beschermen. Ja, en wat in zekere zin ook natuurlijk is gebeurd in die decennia die daarop volgden. En toen is eigenlijk in de jaren 80 met Ronald Reagan zijn de eerste dereguleringen tot stand gekomen. Dat is doorgezet door Bush senior en uiteindelijk in 1999 is het compleet afgeschaft door George Clinton. Bill Clinton. George Clinton, ja. is interessanter. Ja. Bill Clinton. En ja, dus toen, dat is natuurlijk wel grappig als je dat zo naast elkaar zet. In 1999. Vlak voor de kredietcrisis. Ja, precies, maar de kredietcrisis is in 2007, 2008. Dus in nog geen 10 jaar tijd
Het gaat allemaal weer samen. En er is een kredietcrisis. Waar waren wij in 1999 toen ze dat losknipten? Waar was de pers? Nou ja. waar was de waar was de controlerende macht? Ik heb het hier even ergens. Ik heb de specie. Ja. Even kijken. 86 is de structuurregeling in Nederland afgeschaft. Met onderrunning. Ja, oké. Okay, toen is het langzaam afgeschaft. Ja. En in 1999 die Graham Blythe Act. Ja. Maar in ieder geval, in korte tijd is het dus compleet misgegaan. Ja, dus ja. Ja, en toen kwam dus toen zag je dus dat banken zijn gaan fuseren met z'n verzekeraars. En wat je dan ziet is dat ze eigenlijk heel simpel gezegd geld lang zijn gaan uitlenen en kort zijn gaan aantrekken. En dan zit je dus met een renterisico, want je betaalt lange rente uit die hoger is dan de korte rente die je hebt. En dat is een andere rente, dus dat betekent als een van die twee rentes gaat wijzigen dat je een renterisico loopt. Dus dan zie je eigenlijk in de jaren 80, 90 dat die rentederivaten, hè, dus het verhandelen van alleen renteafspraken, is booming. Er komt enorm veel rentecontracten tot stand. Nou, dit is in de jaren 90. Ik bedoel, het heeft ook even de economie natuurlijk wel een swing gegeven naar de donkere jaren 80. Nou ja, het is in die zin, dat is natuurlijk steeds de vraag van op het moment dat zie je nu ook weer in Europa gebeuren, op het moment dat je maar weer heel veel geld erin pompt. Gebeurt er wel iets? Dan wordt in punten waar dus economische groei uit voort moet komen, dan gebeurt er wel wat. Alleen, je creëert allemaal bubbels. Hè? Dus je kijk, uiteindelijk als je gaat kijken naar, ze hebben eerst die renteafspraken gemaakt. Dat zijn dan, maar dat doet de bank dan nog voor eigen rekening. Hè? Dus die zegt van, nou ja, ik leen het lang uit voor 4%. Ik trek het aan voor 1% en dan moet ik een deel gaan afdekken dat ik zorg dat die 4% die ik dus ontvang, dat als die 1% gaat stijgen, dat ik niet meer moet betalen dan die 4%. Dus dat is handel voor eigen rekening, waarbij ze dus allemaal renteafspraken gaan afsluiten met andere partijen. En op een gegeven moment hebben ze bedacht, goh, dat is eigenlijk wel heel interessant. Als we nou ook die ondernemer niet een langlopende lening geven, want maar gewoon ook geldmarkt, want dan hebben we dat geldmarkt en dan hebben we die renterisico niet en dan leggen we dat renterisico bij de klant neer. Dus dan geven we de klant hier, gaan we die renteafspraak mee maken. Nou, en dan kom je dus in de duistere wereld van renteafspraken. En ja, eigenlijk komt het, als je heel simpel, hè, want het blijft een moeilijk onderwerp, maar we hebben het helemaal geprobeerd af te pellen van ja, wat is nou eigenlijk de kern? En dat betekent eigenlijk dat banken geen liquiditeit willen aanhouden. Want als zij gewoon geld in kas hebben, dan levert dat geen rendement op. Nou, als je dus een renterisico creëert doordat je dus lang uitleent en kort aantrekt, dan heb je een liquiditeitsrisico. Hè, want jij kan altijd je geld opvragen wat je aan de bank bij de bank neerzet. En de bank heeft dat lang uitgeleend, dus die heeft dat niet in kas. Dat hebben ze altijd verhuld, dat ze die liquiditeit niet hadden door die renteafspraken die ze allemaal maken. Het liquiditeitsrisico dat daar ontstaat, daar moet je dus dat onderpand voor verstrekken. En dat onderpand, dat hebben ze dus eigenlijk met een soort van kasrondje binnen de bankverzekeraars uit de verzekeraar gehaald. Maar jullie beschrijven dat ook, gewoon heel even de bank 1.0. Ja, ja, de klassieke bank. De klassieke bank, ja. Noemen jullie dat ook? De gouden balansregel. Ja. Ja, dat is een verhaal wat ik nog en de meeste Nederlanders kan volgen. Ik heb ook een oude bankleerboek erbij gehaald. Is een soort gehussel. Ja. En dit is advocatentaal. Ja, nou ja, wat heel grappig is, ik heb zelf mijn studieboek uit de jaren, begin de jaren 90 erbij gehaald. Of jaren 80, begin jaren 90. En dat bankleer, dat was van Niebe. En omdat ik toch eens benieuwd was van goh, hoe werd dat nou destijds verkondigd? En dan zie je toch dat in dat boek nog uitgegaan werd van de gouden balansregel. Dus dat je netjes, zoals de bank dat tegenwoordig ook in zijn brochure zet, dat de klant dat moet doen. Hè? Van je moet je activa, je bezittingen moet je financieren met dezelfde looptijd, want anders heb je risico. Dat die bank dat ook doet, dus die trekt het 5 jaar aan met een deposito en die leent het 5 jaar uit, om maar simpel te zeggen. En het verschil in rente wat hij krijgt voor degene aan wie hij het uitleent
en wat hij moet betalen aan degene die zijn geld stalt bij de bank, daar zit een rentemarge. En dat is gewoon het klassieke rentemargebedrijf waar vroeger banken het van moesten doen. En het ook gewoon prima te doen was. Ja. Maar dat was natuurlijk boring, want ze kregen ook steeds meer kort geld. En ze wilden dat juist zo lang mogelijk uitlenen. En banken kregen aandeelhouders. En die aandeelhouders die wilden een veel hoger rendement. Ja, dan kom je dus in de volgende fase. Maar in 1987 is dat dus in Nederland. Dat was de afschaffing van het structuurbeleid in Nederland. De feit. Ja. Er kwamen de grote fusies tussen banken en verzekeraars tot stand. Dus ING Nationaal Nederlanden, Rabobank, Achmea. Ik kan dat ook nog herinneren. Maar nooit de koppeling gelegd dat dit, zeg maar, uiteindelijk leidde, zeg maar, tot van die ingewikkelde producten voor het MKB. Want ja, de Shells en zo hebben deze ingewikkelde producten vast niet gehad. Want die hebben allemaal slimme advocaten die dat natuurlijk gelijk door hebben. Ze hebben de producten wel, maar ze snappen ook dat daar een onderpandverplichting aan zit. En ze maken daar afspraken over. De producten zijn ook veel goedkoper. Want ze weten de prijs, er blijkt ook een enorme marge genomen te zijn in deze producten. Ja, ze zijn veel meer wegwijzer in. Van, ja. Wij MKB'ers weten natuurlijk helemaal niet. Nee. Je zit niet en in het de is ook niet, zij financieren ook veel meer in portefeuille. Dat je dus ook zegt van, nou ja, ik heb aparte leningen met mijn rentederivaten. En dat je dat ook echt managed apart. Terwijl deze ondernemers, die kwamen gewoon voor een lening. En dat product zat eraan vast. En het kon ook niet afzonderlijk verhandeld worden. Dus het had ook geen enkele, het had gewoon geen nut. Nee, dus dan krijg je, dat geef je ook als voorbeeld van je klant. Dan denk je, nou ja, dan ga ik naar een andere bank. Ja. En dat kon dus niet. Nee. Ja, een beetje wegwezen hier. Of je moet je negatieve waarde aftikken. Ja, nou ja, en dit was nog vrij in het begin, hè, 2012. Want toen kwam ook de afspraak van banken dat ze überhaupt niet meer wilden dat je naar een andere bank ging. Toch heel even interessant, hoor, wat je zegt, dit is begin 2012. Ik heb zelf dit allemaal meegemaakt. De crisis was 2008. Ja. En dan zie je dat die problemen, dus zeg maar in 2012, dat noem jij het begin. Ja, nou ja, het is het begin waar ik er in ieder geval in kom. Ja, maar je ziet dus hoe zoiets nu ook met de coronacrisis, denk ik dan ook, weet je, waar zitten we nu allemaal in? Van, het duurt voordat dat allemaal eigenlijk landt in het bedrijfsleven, of in ieder geval bij het MKB, voordat die last gaan krijgen ervan, van wat er echt aan de hand is. Ik ben een freelancer en ik merkte het ook pas vanaf 2011 echt. Dat liep nog wel eventjes door, maar op een gegeven moment kwam echt de klap erin. Ja. Nou ja, en die ondernemer, die had natuurlijk heel veel aan zijn hoofd, want het was crisis. En die kreeg in 2009 een liquiditeitsopslag. En die dacht wel van, ja, hè? Ik bedoel, het zijn ook echt wel slimme ondernemers. Hè? De cliënt waar ik tot aan de Hoge Raad mee heb gefinancierd is echt wel een hele slimme man, ondernemer. Die ook echt wel snapt wat een opslag is en wat rente is en hoe die moet financieren. Alleen, en die dacht ook van, hè, een opslag? En nou ja, dat was liquiditeit. En hij dacht, nou ja, en de bank zei, kijk, het staat in de lettertje, kleine lettertjes, we mogen het. Dus het duurde ook even voordat hij... ondernemer dacht van, ja, die had ook zoiets, die moest het ook allemaal maar regelen. Veel ondernemers konden ook helemaal niet procederen tegen de bank, want het is... Nee, je zaten in een crisis. Precies, dus je zat al een heel moeilijk... Ja. En ook je moest wel echt kunnen, hè, want in dit geval hebben we uiteindelijk, hebben ze ook geprobeerd, toen op een gegeven moment werd het dus 2,75 de opslagverhoging, hè, de renteverhoging. En toen had gewoon even wat mensen realiseren. Stel voor dat je hypotheek in één keer 2,75. Ja, en dat je dus al een vastrentende hypotheek had. Dat de je dacht, hè? Dus het was 5%. En dan zeggen dat ze zeggen, ja, staat hier in die kleine regeltjes, mogen wij doen. 5%, het wordt nu 7% of 7, bijna 8%. Terwijl wij wisten dat de banken natuurlijk, ook door de crisis, de rente stond juist laag. Ja. Want de ECB had hem juist laag gedaan. Daardoor werden wij gestraft. Ja. En wij zaten natuurlijk al in liquiditeitsproblemen als bedrijf, omdat... Iedereen betaalde later. Ja. Dus al onze klanten betaalden later. Ja. Het is echt een. En ik heb dat. Hè, ik heb jarenlang ook echt bijzonder beheer. Die mensen konden überhaupt niks. Ik heb ook veel mensen kosteloos moeten helpen om gewoon enigszins weerstand te kunnen bieden aan de bank. Maar even gewoon bijzonder gewoon... beheer, daar kom je terecht. Als je bij de bank en de bank vindt dat je niet kan voldoen aan je aflossing of als het onderpand niet zwaar genoeg vindt. Nou ja, en dat is dus een hele interessante constatering voor ondernemers. Dat ondernemers dus niet snapten waarom ze in bijzonder beheer kwamen met deze producten. Omdat zij keurig de financiering, de rentelasten betaalden. En de bank zei van, ja, maar u heeft een onderpandprobleem. En dat zij dacht, hè, maar...
En dan werd ook nog eens een keer taxatiebeleid aangepast intern. Dus er werd wel bewust een ander, zwaarder taxatiebeleid op het onroerend goed toegepast. Ondernemers hebben dat, nou ja, kan je nu achteraf zeggen van niet handig, maar dat was gewoon het vertrouwen in de bank en dat was altijd zo. Hè. Er werd niet specifiek overeengekomen hoe alles werd gewaardeerd, wat precies de loan-to-value moest zijn. Dus de bank die zei, hè, de loan-to-value is hoeveel je mag lenen ten opzichte van de waarde van je onderpand. En dat was eigenlijk voor de crisis 70 tot 80% soms? Ja, precies. Het werd 60. Dat was heel makkelijk. Eigenlijk hoorde van alle ondernemers van dat ze stonden voor de deur aan te kloppen of ze het geld alsjeblieft naar binnen mochten gooien. Ja, en het was echt heel makkelijk. Kan je ook nu dat je denkt, oké, misschien was dat te makkelijk. Maar daarna het in één keer van 110 terugdraaien naar 60... Ja, als onderpand, dan kom je natuurlijk in de problemen. Ja. En dat is het. En het kan ook niet goed zijn, maar het kan ook je goederen zijn. Hè? Het waren allerlei dingen die als het onderpand is alles. En dat is het, hè, dat is ook waarom ik het boek heb willen schrijven. Dat is ook één aspect ervan. Ik krijg nu van heel veel mensen die er emotioneel van worden en die zeggen, je hebt onze stem gegeven. Kijk, er is eind 2012, 2013 is dit verhaal, hè, dat bijzonder beheer, is heel erg in het nieuws gekomen in Engeland, Royal Bank of Scotland. Daar is toen gezegd, Tomlinson was een ondernemer, of is een ondernemer, die heeft toen het Tomlinson Report, die heeft hoe dit werkt, dat is echt gewoon een beleid, gewoon een heel ziek beleid, heeft dat beschreven. Toen is dat heel even opgeleid in Nederland, in het FD, in het nieuws. Van, vreselijk, is dit ook in Nederland? En dan zie je hoe de financiële journalistiek is echt, hè, op een paar journalisten na, is echt om te huilen. Dat stop ik je daar even, want jij bent journalist. Nou. Ik ben geen financieel journalist. Nee, maar gewoon heel... Ik weet niet of ik een journalist ben. Nee, maar hoe zie jij dat daar dus niet gepakt is? Ja, ik vind dat heel opmerkelijk. Wat ik wel hoor is dat voor veel financiële journalisten dit ook vrij ingewikkelde materie is. Dus je kunt je de vraag stellen in hoeverre de journalistiek in Nederland hier doorheen kan prikken. Nou ja, daar sluit ik me best wel bij aan in mijn persoonlijke ervaringen. Ja. Nou ja, daar hebben wij nu een aanzet naartoe gegeven. Ja. En wij schrijven ook in het boek dat het voer is voor journalisten. Dit is het algemene verhaal. Dus er zitten nog zoveel tegels onder die gelicht kunnen worden. Maar is het dan toch dat, zeg maar, onder de experts... Hè, dus ik bedoel, we hebben bij de corona ook de experts gehad. Ja. De experts met hun ingewikkelde producten... die in principe bijna door niemand, blijkbaar met jouw achtergrond... Zijn er ook, maar daar zijn er ook maar heel weinig van. Dat zijn er dus maar heel weinig. Dus die heel erg, zeg maar, daarin gespecialiseerd zijn. En dat is breed weggezet. En eigenlijk begrijpt niemand waar het over gaat. En ik denk ook misschien wel niemand dom overkomen. Ja. Nou ja, en het is ook... Het leidt ook naar... Het is pervers. Het is ook, als je gaat kijken wat het dan dient... dan is het dat het eigenlijk ook niet een goed model dient. Dus het is ook iets... Los van het feit dat een heel groot deel maar gewoon wat doet... en dat daar het ook heel erg fout is gegaan met de verkoop van het product... Is het ook in mijn ogen... want nu zie je dat er extra regels komen. Dat er dus regels komen dat die liquiditeit, dat onderpand er moet komen. Maar dat onderpand wordt weer geleend. Dus het blijft een soort heen en weer schuiven van assets, van activa. Terwijl uiteindelijk de vraag moet zijn van... wat voor systeem willen we? En... Als je voor de crisis kijkt, was het rendementsverwachting van een bank 20%. Ja, dan kan je niet met je rentemarge verdienen. Dus waar ga je dat mee verdienen? Ja, dan kom je bij die aandeelhouders value. Ja. Dus als ik nu ook de kwartaalcijfers hoor van de banken en hoeveel winst ze maken, zelfs bijvoorbeeld ook in zo'n coronatijd, de rillingen lopen over. Dat komt ergens vandaan. Dat denk ik, dat is een heel ander tijdperk. Maar we hebben het heel veel over MKB, maar ook semi-publieke. Ja, ziekenhuizen, zorginstellingen, onderwijs, woningcorporaties. Ja, die allemaal ook die rente. Die het gewoon algemene doel van de community dienen. Ja, ja. En dan is er ook iets, nog een of andere leuke konijntje uit de hoed. Mm-hmm. Dat weer een product dat als je het bij een semi-publieke instelling... zo kan voorkomen. Je hebt getekend, maar de bouw loopt uit. Ja, ja, ja. Dus wat gebeurt er dan weer voor je? Nou ja, wat er dan gebeurde was dat de lening, die werd dan ook uitgesteld. Ja, stel, want je hebt het nog niet nodig. Nee, ik bedoel, je gaat een ziekenhuis bouwen
En nou ja, er is iets aan de hand, dus die planning loopt altijd uit. Dus alles loopt, 8 maanden later wordt het terrein opgeleverd. Ja, vergunningen, goed punt. Nou, er gaat altijd van alles mis. Dat iedereen die verbouwing doet, die weet dat. Maar ze gaan nog niet beginnen als je de lening niet rond hebt? Nee, dus die lening die loopt dan wel mee. Maar die ingangsdatum van die renteswap, die ging gelijk in. En dat betekende dus dat die ook gelijk, omdat die rente ging dalen, dus ook gelijk een negatieve marktwaarde ging ontwikkelen. Dus ja, mensen kwamen al gelijk in de problemen door die renteswap, waar ze nog op dat moment, of er mensen zijn inderdaad, het zijn ook mensen, maar ik bedoel, die zorginstellingen en die onderwijsinstellingen, die moesten al gelijk gaan betalen. Ja, maar fors. Ja. Maar fors, ja. We hebben het niet over een paar tientjes. Nee. Ja. Kunnen jullie gewoon iets noemen voor 1 miljoen? Je hebt iets voor 1 miljoen... Gewoon nou ja, even, als je kijkt gewoon... naar die, gaat het over tientallen tot honderden miljoenen. Hè? Dus het is de, ik heb het zelf onderzoek gedaan bij de UvA. En daar was het 5 miljoen per jaar. Maar dat hebben wij uiteindelijk als belastingbetaler. Want ja, dat is een... En het is ook... als ik kijk naar, ik noem het UvA als voorbeeld, ik zat in die commissie externe financiering en huisvesting, die dus na aanleiding van de maagdenhuisbezetting was ingesteld door studenten. Vandaar denk ik dat ik ook in kwam, want anders komt er altijd wel een old boy network. Ja, dat zou ik er niet in komen, denk ik. Dus ik heb daarin gezeten en er is een prachtig rapport, want ze hebben ook gewoon alle informatie gegeven uiteindelijk. Het heeft wel even geduurd, maar we hebben het uiteindelijk gekregen. En de feitenrapporten, de onderliggende feitenrapporten zijn allemaal openbaar gemaakt. Dus dat je ook ziet dat die bank ook gewoon een verkeerd advies gaf. En uiteindelijk is er gewoon niks mee gedaan. En er was bij de presentatie was er iemand van de rekenkamer. Dus iedereen, het wordt gewoon eigenlijk moedwillig dichtgehouden. En dat is ook... Hoezo? Je moet zoveel geld betalen en toch... Omdat het zo'n groot probleem werd gezien. En uiteindelijk was het steeds toch van de banken, de markt moest rust hebben. De banken moesten rust hebben. En, dus betalen maar 5 miljoen. Ja, en dan tegelijkertijd hoor je dat heel veel onrust is. Want er zijn te weinig docenten. Er staan geen prullenbakken, want kost ook geld. Moet je ook legen. En want dat er is soort... 5 miljoen naar de bank gegaan door een rente. En dat is dan nog alleen maar, want uiteindelijk heb ik gezien dat ze, ik weet niet meer precies welk jaar dat was, maar dat was een paar jaar geleden, dat ze dan het uiteindelijk hebben afgewikkeld. En dan kopen ze gewoon die swap. Ze hadden een swap lopen bijvoorbeeld bij Deutsche Bank. En dit is dus allemaal openbaar, hè, dus kan ik ook gewoon vertellen. Die dan überhaupt geen financiering tegenover stond. En dat wordt uiteindelijk gewoon afgekocht. En dat is allemaal... Wie koopt wat af? De universiteit koopt dus, die betaalt de boeterente voor een product wat ze eigenlijk helemaal niet nodig hadden. Ja, maar dat is natuurlijk het grote verschil tussen een MKB en een semi-publieke instelling. Een MKB, die betaalt uit zijn eigen zak. Ja. Die heeft er zelf hard voor gewerkt. Ja, en zo'n manager die daar zit, En er worden vaak politici neergezet. Dus het is ook die netwerkcorruptie natuurlijk ook, die dat gelijk daar zijn rol speelt. Ja, maar ze krijgen misschien een mini-korting, maar het wordt gewoon wel betaald. Het wordt betaald en het wordt ook, als je nu naar de woningcorporaties kijkt, dat zijn ook, daar zitten langlopende contracten die nog steeds niet zijn opgelost. Daar loopt miljoenen, tientallen miljoenen loopt daar gewoon weg. Worden steeds weer projecten, ik heb een tijdje geleden een portaal gekeken als voorbeeld. Nou ja, en dan uiteindelijk, ik weet niet of die daar nu nog zit, maar daar zat dan Johan Remkes. Dat zijn allemaal mensen die onderdeel zijn, die moeten dit allemaal dicht houden, want we hebben een probleem. Ik krijg echt gewoon hartkloppingen. Gewoon heel even, even gewoon in jouw woorden en even in mijn woorden. Dus, je wil gewoon geld lenen bij de bank, mm-hmm, voor een rente die je snapt, maar je bent eigenlijk aan het speculeren. Terwijl je dat niet weet, en dan kan het gewoon voor 1 universiteit over 5 miljoen gaan. Ja, dan moet je eens nagaan dat er honderden ziekenhuizen zijn in Nederland. Over hoeveel miljard verhuld, hè? Want in de tijd heeft Ewald Engelen dat toen aangekaart. En die werd eigenlijk, toen hij in het nieuws was. En ik zat toen net, want ik ken Ewald ook en we hebben ook wel contact gehad over dit soort producten. Maar ik zat op dat moment net in de commissie, dus ik kon daar niet met hem over schakelen, zeg maar. En
toen kon hij dat niet duiden, omdat het, ze lieten zien van nee hoor, er is geen overhedge. Hè? Dus dat er een verschil zit tussen je lening en financiering. En ja, ik heb in dat onderzoek vastgesteld, en het is ook opgeschreven, van de UvA heeft dat gemaskeerd. Die heeft gewoon kort geld, kasgeld getrokken, en twee keer per jaar, waar ze moesten gaan toetsen waar dat moment is. En dan zie je dus dat het oploopt en weer terug en weer oploopt. Dus dat ze dus de schijn wekken alsof er geen probleem is, dan trekken ze even geld, omdat... grotere probleem, dat ze namelijk gewoon derivaten hebben waar ze geen lening voor nodig hadden op dat moment nog, te maskeren. En als je dus naar het advies gaat kijken wat er aan de grondslag ligt, wat ik expres dus integraal heb gepubliceerd in dat rapport, onderliggende rapport, om te laten zien, want ik krijg natuurlijk toch al snel van, oh ja, mevrouw Baes, weet je wel, advocaten. Dus ik heb dat keurig, Nou, ik weet niet waarom ze dat zouden doen. Nou ja, mevrouw Baes snapt het. Nou ja, daar wordt natuurlijk... het verhuld. Ja, het wordt natuurlijk heel veel, de spindokters die spinnen de garen bij, zeg maar, maar... ik heb gewoon de kopie van het advies van de bank erin opgenomen. En daar staat gewoon in, nou, we moeten goed kijken naar de producten, want het moet flexibel zijn, want we gaan bouwen in de binnenstad van Amsterdam. Daar is altijd ingewikkeld, bezwaar van de buurt, vergunningen, dus alle risico's worden onderkend. En dan plak je de producten op die eigenlijk dus die risico's niet beheerst, hè, waar je dat risico niet mee beheerst. Dus het is echt gewoon onjuist advies. Oké, nou, dan gaan we nog even proberen... dat... Goed einde. Ja, positief. Nee, dan komt op een gegeven moment komen de ondernemers erachter... dat de margin staat op hun afschriften en dan in één keer is het eraf. Wat is daar aan de hand? Ja, nou, die ondernemers die snapten dat niet hoor. Die hadden überhaupt... Zou ik ook niet hebben gesnapt. Nee, die ondernemer die kreeg ook inlogcode en die... Als je in dat systeem keek, dan stonden daar allemaal beleggingstermen, market-to-market value, net present value, nou, allemaal termen uit de financiële professionele handel. Denkt, ik heb gewoon geleend voor mijn onderneming. Dus die ondernemer, die vaak kon die al helemaal niet inloggen en die ondernemer hoefde daar ook niet in te kijken, want er werd gezegd, het is kosteloos, geen probleem. Dus die ondernemer, die zag daar verder, ja, die kon daar verder niks mee. Dus het is dat ik zelf... heb gezegd, joh, ga eens even je inlogcode vragen... en ga zorgen dat ik afschriften uit dat systeem krijg... want ik ben benieuwd wat daarin staat. Ik wil graag de bankafschriften van die swap zien. Nou, en ik heb die bankafschriften gekregen... en daar stond margins, daar ben ik achter dat hele margin verhaal... wat ik dus zeg maar vanuit mijn beurshandel wel begrijp. Dus ik dacht, goh, wat interessant, hoe zit dit? En vervolgens, die ondernemer die krijgt in één keer vanaf 2013 keurig maandelijks afschriften toegestuurd, wat hij nooit kreeg. Want dat deden de banken niet tot 2013 ongeveer. En die ondernemer stuurt natuurlijk wel, als hij eenmaal een conflict heeft lopen, stuurt hij alles wat hij van de bank krijgt, stuurt hij meteen door. Dus ik kreeg meteen dat nieuwe bankafschrift door. Dus ik dacht, oh, nou dat is netjes. De bank stuurt netjes, in ieder geval nu netjes maandelijks afschriften. En toen keek ik op de afschriften en denk ik, oh, maar dat is interessant. Er ontbreekt de margin. En nou ja, daar ben ik dus toen naar gaan kijken. En later heb ik ook vastgesteld dat ze dus contracten stiekem hebben aangepast... omdat het met de klanten gecommuniceerd is. En toen ben ik naar de Autoriteit Financiële Markten gestapt... omdat dat de toezichthouder is die toezicht houdt op rentederivaten en op onderpand. Dus toen dacht ik van, nou... Dit dat zou is wel interessant, fraude kunnen zijn. Ja, dit is interessant, want dit is precies het liquiditeitsprobleem en de liquiditeitsopslag. En het probleem waar eigenlijk de klant tegenaan loopt, dat hij een groter risico loopt dan dat hij eigenlijk zelf weet. Nou ja, en daar gaat dus ook mijn boek over, dat ik dan vervolgens vergeefs aanklop bij AFM en dat ik dat heel vaak heb gedaan. Die dit moet controleren. Ja, die hier ook verantwoordelijk voor is. Ja. Gewoon heel even toch weer terug. De regering, die moet toch wel een beetje goed van zorg, toch? Dus die heeft gezorgd dat het controlerende systeem vanaf de jaren 30... om al die producten te verhusselen, toch weer kunnen. Maar dan hebben wij nog allerlei controlerende organen. Ja. Daar klop jij aan. Ja, het is de wetgever heeft... Hè. We hebben de wet die dus... bepaalt dat juist die onderpandverplichting, dus dat feit dat je weet dat dat risico er is, dat je dat moet verstrekken, zodat jij ook, het is niet alleen om die bank te beschermen, want die bank kan dat natuurlijk niet zelf financieren, dat moet jij verstrekken aan die bank, want dan heeft die bank dat risico niet. Dus die verplichting,
Die is er om de bank te beschermen, maar ook om die klant te beschermen. Dat jij weet op het moment dat die koers negatiever wordt, dat iets is waar jij voor opdraait. En dat is nou precies wat die klant niet mocht weten. En dat is nou precies waar de AFM, dat is de regelgeving uit de koker van de AFM. Die regelgeving die stond eerst nog in een soort toezichthoudersregel, maar die is ook nog in 2007 echt in de wet gekomen. En dat is een van de belangrijkste regelingen, verplichtingen uit de handel in derivaten, in financiële instrumenten, om de zowel de bank als de marktpartijen te beschermen. Dus die regel wordt eigenlijk altijd heel strikt gehandhaafd, ook in de uitspraken. Daar win je ook zaken op als de bank dat niet goed uitgevoerd heeft. Zelfs als je heel groot bent en professioneel ben je dan, als je bijvoorbeeld natuurlijk persoon bent, ben je niet professioneel volgens de wet. Dus daar zijn allemaal gewoon hele duidelijke regels over. En het opmerkelijke is dat al die duidelijke regels die dus eigenlijk al vanaf jaren van 95, van de jaren 90 gelden in Nederland, maar die in 2007 door de Europese regelgeving Europees vastgelegd zijn en nog strenger zijn geworden, die worden allemaal niet toegepast in dit dossier. Want als ze dat toepassen, ja, dan had het product niet verkocht mogen worden. Nee. En dan? En dat? Nou ja, dan moeten ze ik heb de zaak waar we het net over hadden uit 2012 in hoger beroep gewonnen in 2012. Op dwaling, wat al bijna nooit wordt toegewezen bij financiële instrumenten. Wat dus betekent dat het product vernietigd is. En dus dat eigenlijk het geacht wordt nooit te hebben bestaan. Dus dat het ander dan teruggedraaid moet worden. Nou, en daar heeft de Hoge Raad dan wel een soort van. Daarna het Hof heeft dan bepaald wat er terugbetaald moet worden. Nou, normaal kan je dat allemaal terugbetalen, maar daar hebben ze nu een hele creatieve berekening op losgelaten. Alsof het een soort van schadeberekening is, want ze vonden eigenlijk toch terecht dat je alleen maar die opslagverhoging terugkreeg. En de Hoge Raad die heeft dat uiteindelijk dus bevestigd. Dus, maar het is wel vernietigd op grond van dwaling. Die klant heeft een onjuiste voorstelling van zaken gemaakt en als die juiste informatie had gehad, hè, als je dit had geweten, had het product nooit gesloten. Ja. Dus iedereen heeft zijn geld teruggekregen? Nou, denk ik niet. Uiteindelijk hebben we wel. Hè, we hebben in 2014 heb ik gekeken wie er in de markt serieus met deze zaken bezig is. En heb ik twee advocaten benaderd. Chantal van der Borne en Rick Harmsen. En twee financiële adviseurs. Frank Wijn en Patrick van Gerwen. Patrick van Gerwen zat al met mij in dat dossier. Via Patrick van Gerwen heb ik die zaak gekregen, de eerste zaak. En wij zijn samen gaan zitten. En ik heb gezegd toen van, wij moeten onze kennis gewoon kosteloos ter beschikking gaan bestellen aan al die adviseurs van die ondernemers, want die snappen hier niks van, om een gelijk speelveld te gaan creëren. Dus wij hebben toen onder de noemer van kenniscentrum rentederivaten, hebben wij dat in de markt gegooid eigenlijk. En dat is, nou ja, dat is opgepakt door de politiek, dat kenniscentrum rentederivaten, wat dus niets is in die zin, hè, wat we zeiden van dit, we noemen dit stuk gewoon zo. En omdat wij daar allemaal uit in die markt werken en ook ervaring mee hebben vanuit de financiële wereld, zijn wij van mening dat het zo zit dat er Kifid, een klachteninstituut moet zijn, want die is eigenlijk niet toegankelijk voor ondernemers. En dat is uiteindelijk is er ook heel veel media-aandacht geweest. Dus er is voor de kleinere ondernemers is er uiteindelijk een compensatieregeling gekomen voor de renteswaps. Alleen daar hebben ze dus ook weer, de AFM heeft daar dus ook weer de hand in gehad, dat ze een heel groot deel van de niet-professionele klanten, dus ook de zorginstellingen, de grotere, dat ze die allemaal buiten die compensatieregeling hebben gesteld. Dus ze hebben gewoon zelf bepaald van, nou, dit vinden we redelijk. Die krijgen wat terug. Het is ook niet alle schade die je krijgt, maar op zich, hè, ik zeg altijd wel van, als je kijkt naar wat je. Die groep had überhaupt niks gekregen. En die krijgt een groot deel terug. Dus maar dat mag je al blij zijn. Maar in principe had dit product er al niet mogen zijn. Nee. En je wordt dus toch weer genaaid. Want ze pakken toch 20% nog steeds van de renteverhoging die je nooit hebt gewild. Dus, er zit allemaal. Het is niet een. Het is een klein clubje mensen. Daar gaat dit boek dus ook over. Het is een klein clubje mensen die voor God speelt, zeg ik altijd maar. Die dus bepaalt of jij je geld terugkrijgt. En jij niet. Je geld teruggeven, maar ook wat er met je geld gedaan wordt. Ja. Volgens mij zijn we pas bij hoofdstuk 1. heel frustrerend, 1. Ja. Nou, het gaat wel sneller dan het echte in ieder geval. Nee. En dit is al, dit is toch al een hele pittige. Ja. We zijn door de tijd heen. Ja. Het lijkt mij dat we hier vervolg op moeten gaan maken, want er is nog heel veel meer. Ja.
Nou, we hebben de weg inmiddels gevonden. Dus. Ja, ja, jullie waren zaten in Rotterdam, dat is wel grappig. Ik zou zeggen, diepe dank, Hester, dat jij dit doet. Want ja, dit zijn toch de helden, vind ik, van de samenleving. En denk dat jij als journalist dit begrift hanteerbaar gemaakt, zeg maar, voor de lezer. Ja, dit valt toch in de categorie heldendaden, vind ik. Ja. Dat, nou, wij noemen ons trouwens, ik bedoel, Wink is de verteller. Dat doen we ook wel bewust, omdat we hebben uiteindelijk ook geen wederhoor bijvoorbeeld gedaan. Omdat ik had zoiets van, ja, weet je, ik heb heel zoveel, ik heb wederhoor al 100.000 keer gedaan en... In rechtszaken, in brieven. En het wordt ontkend en het is altijd hetzelfde verhaal. En de AFM heeft nooit gereageerd, het bestuur zelf en de toezichthouder. Dus ik heb de mensen die ik noem, vind ik, daar heb ik genoeg rechtstreeks aangeschreven en nooit wat van gehoord. Ja. Dus... Maar mochten ze behoefte hebben om dat wel, mogen ze reageren. Dan heb ik hier de tafel. Ja. Maar we gaan vervolgen met nog een mooie vervolguitzending laten maken van Worst Bank Scenario. Ik zou echt zeggen, koop dit boek, bijzonder. Dankjewel. Heel veel tijd in. Nou, dat was bloed, zweet en tranen. Ja. Dank. Ja, dankjewel. Graag gedaan. Ja. Kijk jij ook graag naar onze uitzendingen? Vergeet je dan niet te abonneren op ons kanaal. Bedankt voor het kijken en tot ziens.